Vader heeft een handel in ongeregeld goed. Tussen oude spullen ben ik opgevoed. Wat er bij ons boven ligt of staat of hangt, is vergane glorie, altijd afgedankt. En heel mijn leven wordt er door beheerst. Wat zij had zij altijd eerst. Of wat ik nieuw had, kreeg zij altijd eerst. Ja, Zo was het, hè? Jij kreeg het eerst en dan kreeg ik het. Ik heb een tweedehands jas, je mag meezingen. tweedehands bed. Iedereen noemt mij tweedehands jet. Zelfs de Bobby kreeg voor een pullover. Nam mijn vader voor een prikkie over. Tweedehands jet. Ik ben maar tweedehands jet. Het enige ding wat ik eens krijg is nieuw. Gisteren nog zei Ben dat hij van mij voor het eerst houdt. Maar deze, nu hoor ik uit de tweede stem. Hij is 2 keer getrouwd. Nee, 3 keer volgens mij. Ja, dat is net weer iets voor tweedehands jet. Uit de tweede Helmerstraat. De tweede Helmerstraat. 2 hoog.